Lykas Ferline hier krijgen horecaondernemers in Tietse Extra Deal meer ruimte voor haar terrassen. Zodra het kabinet besluit daar verromming van de maatregels, maaien de grotere terrassen naar Oerlis weer jippen. Ondernemers hebben hier een signaal aan jou, u als college een signaal aan jou. Wij willen graag los als dat kan. En nou, dan moeten we dus nu organiseren dat als we los kennen, dat we dan nog een week bezig zijn om allerlei zaken te realiseren en te organiseren. Dan maak ik nou een kleermaatje. De ondernemers krijgen zo gauw als mogelijk een onvraagformulier in de brievenbus. Ze hoegen dit hier geen extra belasting te betalen voor het gebruik van gemeentegroen. Als wij een grote terras maatje willen, normaal gesproken mag er meer heel betalen onder de gemeente. Maar wij zeggen de ondernemers, ja, het kost het dus maar akkoord een protte geld. Wij weten dat de ondernemers het dreig had, dus wij zeggen dat gaat dit hier gewoon weer vergeet. Krijg het vrienden hier. Een van de cafés die het baat had bij een grote terras is het Rood Hert in Burgum. Eigenaar Wessel Boomsma is intussen op begroen met het opbouwen van zijn terras. Hij is wies, maar vindt het ook logisch dat de gemeente de ondernemers wat meer rondte jouwt. Het is eigenlijk wat mensen wat ze dwang hebben, net voor ons. Het is, ja, ik vind het wel mooi dat wij grutter mij natuurlijk. Hè. En voor mij is het heel mooi. Maar zoals ik zei, er ben ik een brede collega's die hadden niks aan. Die met binnenverzien, zalencentra, cafékes, bruncafékes, die het geen terras room te halen of optie tot terras. Ja, voor sommigen is het uitkomst het grutter terras, als het mooi waar is. En voor sommige mensen hadden er ook niks aan. Boomsma hoopt aan ze maar op mooi waar en een protte gasten op het terras. Maar de coronaregels bliuwen en daar is hij zo stadig gewoon wel wat kleer mee. Ik blijf dan best meer politieman als barman en daar heb ik verrekte hekel aan. Dat vind ik echt verschrikkelijk. En dat is voor de gasten ook net leuk. En de meesten ben zelf verantwoordelijk, vind ik, voor hun eigen gedrag. En normaal alle regeltjes wordt het wel weer bij ons de lijn. Ja, wie worden verantwoordelijk gesteld voor de afstand tussen de gasten, terwijl die mensen zelf ook wel weer de oorlogmeter is. En dat vind ik wel verschrikkelijk. Het is hetzelfde als die in de trein zit er ook, dan krijg je de bekeuring. Maar als die in een café zit er ook, dan krijgt de café-eigenaar de bekeuring. Ja, dat is zijn verhaal in dit ook weer.